Mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we paprika snaven. Paprika snaven. Stig, we gaan doen de challenge van deze week. We gaan zorgen. Je ziet het liggen, hè. Dus kijk veel. Niet op tafel hier. Een beetje allemaal bij elkaar doen. Zoals ze. En dan. Altijd in neus schatten. Ik voel het, godverdomme. Godverdomme. Nee, een beetje op tafel en boom. Ik gooi wel eens wel. Maar. Even snel naar de bad komen. Oeh. Dat pit. Fucking enorm. Jullie zien mij filmen. Oké. Dat pikt fucking enorm. Ik ga even mijn afspoelen. Even wc-papier pakken. Godverdomme, joh. Is die Godverdomme, joh. Dat was niet lekker. En ja, ging nog echt niet. Dus ja. Deze was een geslaagde challenge. Ik ga hem gewoon eens met Gerben doen. Met Gijs misschien. En dan zie ik je tot de volgende keer. Korte challenge. En dan gaan we eens de volgende keer met Gerben en Stig. En dat is duidelijk. Ciao. Like en abonneer. Nog eens alvast ciao.